mooi daar maar op uit te gaan. Toch? Ja. Toch even. Ja, daarom. Hoe is het met jou, meneer de postbode? Goed. Ja? Ook Ja. druk? Ja, veel pakjes. Is dat leuk, pakjes brengen? Is dat leuker dan gewoon een post? Nou, het is ingewikkelder. Je moet alles scannen tegenwoordig. Oh, alles, ja? Handtekeningen? Nee, Oh, dat niet? nee. Wij doen de controle voor voor degene die, in dit geval Dart Center, discounter, en die weet nu dat het pakje voor nummer 65 aangekomen is. Ja, oké dan. Ja, je wordt wel een beetje. We hebben allemaal nu tegenwoordig een smartphone. Ja. Maar ben ik voor de pakjes dan? Ja. Oké. Die moeten dus al echt letterlijk en figuurlijk gescand worden. Nou ja, dan rennen we maar gewoon even wat door de stad heen, hè. Dus even zien of we nog wat zien komen dan. Bijzondere luiden. Nog steeds koud, hè. Het is nog steeds net dat je denkt van, wat is het lekker waar. En dan ben je in principe wel maaien, 2 maaien. Nou, hier ga ik al wel op het terras zitten wollen, maar dit waar. Dus sinds ik al tarrie in zo'n dwam binnen voor 4 mei, want dat zit er voor zelfs echt weer om te komen. En dan hebben we natuurlijk een geweldig groot bevrijdingsfestival in de stad. Oh, leuk zijn. Ah, jongen. Ja? Bonnie Art. Dus deze uitsturing wordt mede mogelijk gemaakt door Bonnie Art. Ah, goeie. Café de Spook. Ek van de partij. Mooie reclame hier. Ah, goeie. Ja, Wat zei je, joh? zei je ja wel niet? Ja? Ga je wat vertellen dan even? Nee, niks joh, niks. Nee? Echt niet. Ik kom uit op einde. Op einde? Op einde. Ja. Ja. En wat brengt u dan in Leeuwarden? Ik heb hier vroeger in de buurt gewoond, in Tietjerk. Ja. U was Tietjerk een beetje beu. Ja, beu. Het is ook een slapend dorp, hè. En waar ik nu ben ook. Dus hebt u nog wat tegen de kijkers uit die voorkust te zeggen? Of, Nou, goede vangst, hè. Dat zijn toch van die vissers, of niet? die voorkust? Ja, toch? Geen idee. Geen idee, dat zit toch, ja, waar zit dat precies nou? Aan de kant van, ja, hoe heet het daar zo, joh, die voorkust, ja. Volgens mij is dat gewoon een heel groot land met een heel groot strand. En er zitten allemaal van die ouderwetse vissers nog met bootjes, die duwen ze met z'n allen het water in. Oké. Nou ja, ik ben er nooit geweest. Nee, maar je hoeft er ook niet geweest te zijn, Oh. maar documentatie zie ik hier en daar wel eens. Vierde bak? Ja, want je krijgt een plastic zak en dan doe je alle plastic, gewoon de flesjes en noem maar op, die hangen aan de lantaarnpaal. En dan heb je eindelijk eentje op gas, dat is een van de minst vervuilende auto's. Dan ben ik niet bereikbaar. Dan zegt mijn zoon, die belt me op, dan zegt hij, pa, morgen kom je even verven bij me? Dan zeg ik sowieso wel nee. Nou, ik hoor dan wel eens, dan zegt hij, als je nog dood langs de weg ligt, nou, dan heb ik die telefoon ook niet. Nee. Ken je er dan wat mee? Nee, niks, nou klaar nog hoor. Ja. En ze laten je niet leggen hoor, langs de weg. Ze gebruiken je niet als fietsenstalling als je daar ligt. Nou, ik ben heel benieuwd wat van je daar dan voor ons zit op 4 mei. Om een keihard te feest neer tijdens het bevrijdingsfestival. Zo. Want dat doe je een groot feest hier, hè? Ik had je dat Andy Fresco die komt, hè? Dat is echt een party animal. Ik was zo in die café Scooters bij Ton. Toen ging het dak eraf. Hartstikke even figuurlijk, want die zweeft door alle mensen naar de bar daar. En daarna weer even een borreltje. Eigenlijk een beetje een droom voor mij, hè? Om hier een keer op het podium te staan hier. Dat zijn echt al die mensen hier voor die sjost. Dat is fantastisch wezen. Het scherm ging het rek als je gewoon. Nou, het ziet er goed uit dus, dit bevrijdingsfestival. Het kan vreed helemaal los gaan, no? Helemaal local. Dan gaan we helemaal los. Nou ja, hier weer helemaal los.
Natuurlijk niet. Net van doorkijken, oh. Gewoon een beetje verstaan in de beeld. Hoe dan? Ben je hoorn man? Ik deel wel. Hé? Als je ermee praten was, dan was gewoon de regen met touw draaien. Dat werkt dus wel. Blijkbaar. Dus ik had nou in actie zien, dus dat is een super goede tactiek. Daarmee beëindig ik dan maar weer dit. Heb je al heel wat een godvergame, ik schrik me idee joh. Grappen maken weer. Wat verder, wat een lawaai joh. Nou, hoe is het einde dan? Vond je het nog leuk? Vlog. Vond je het nog leuk? Vond je het filmpje ook geweldig? Doe dan een toer omheen. Volgens mij is je en abonneer je dan op mijn kanaal. En dan komt vanzelf een filmpje in je tijdlijn of zo en dan krijg je het zien. En dan is het hartstikke leuk hè? Krijg je. Ja.